Het werk zit erop. Het weekend is helemaal klaar om te beginnen. Mensen, dit is niet op vreed. Miljoen CDA-wethouder Thea Koster. Zij schreeuwt mooi onder het stik dat de zwalkende partij aan ze weer op rails krijgen moet. En dit leven Lietse Hoensje, die zit wat te trillen, dat is een American Staffordshire. En als je ze goed trainen, dan ben je heel lief. Maar het kan ook gruwelijk misgaan. En dat ondervond Geert Lenger. Nou, en toen zie ik die grote putse bloed en ik pakte het. Ik denk, wat leidt het toch in? Nou ja, toen pakte ik het op en toen wie het eer, toen ik het al in de gaten. Ja, en dus minuut is voor iPop, want dat festival dat zie ik het 100 leefde speerkes. En heel Friesland zit doen in spanning voor Iris Kroes. Wordt zij de Voice of Holland? En de fans die het net bij haar in de studio wijzen kennen, die zijn bij u te gast. Hildis. Hoe is het met dat? Is toch correct te trillen als dat hoentje? Nou, de spanning neemt wel op, maar ik denk dat het gewoon een hele mooie Janne wordt voor Iris. Ja, wat tinkst? Maakt het zijn kans? Ja, een grote kans, ja. Minstens 50% al. Nog meer fans. Je kon er net bij wezen een heel soort verhaal te vertellen over Iris. Laten we aan zo lekker fantaseren over wat er mogelijk is. Zullen we dat wel? Oh, mag ik het hoentje even mooi nemen? Oh, voorzichtig, hè? Ja. Kom maar mooi. Oeh, dan maak ik die even netjes vasthouden. Ja, dat is net echt heel netjes. Die hou ik al wel met hem. Hietje? Ja, ik heb krek oefend, maar dat slagen er allemaal. Nou, doet ze het nog? Zo, ja. Doet hij het nog? Heel nog clear. Mooi. Hij doet het weer. Zo, nou, daar zitten we. Machinaal. Ja. Thea Koster. Ja. Belangrijke dag. Ja, een hele spannende Ja, dag. CDA-wethouder. Vregen om mij te denken over de nieuwe koers van het CDA. Oh, hier is je kiezen en verbinden. Ja. Voordat we er verder over praten, wil ik eigenlijk even weten, als wij over 20 jaar weer omzeggen op jou als politica, zeggen we dan, dit is de vrouw die het CDA weer ontzwengelen? Nou, dat zou ik niet durven zeggen, want ik was natuurlijk maar één van de 22. Maar ik heb met heel veel plezier een bijdrage geleverd. Maar ik hoop dat mensen me vooral herinneren als wethouder van Leeuwarden. Want dat is toch wat ik dagelijks doe. Oké, dus nou net een kandidaatschap voor eventueel een leadership? Nee, absoluut niet. Absoluut Nog te jong voor? Ik heb het zo goed naar mijn zin in de stad. Ik leer elke dag nog als wethouder. En ik vind het ook echt een prachtig vak. Dus ik blijf mooi hier in de stad. Oké, nou, dat valt zo toe te praten. Het is een dik pakket met een lange nooitocht. De Waas. Ja. Ja, de hoen die jou hier sjuggen, die binnen van Hoendefokkers en Ietje Witteveen uit Ljouwert. Het binnen dus American Staffordshire. Superskater vanzelfs. Ja, het zal iets binnen en als je ze goed opvoeren, dan ben ze dat ek. En toch kwam deze week dit ros onterechte negatief in het nieuws. Want dit type hoen zou de haatrolspelen hebben bij dat lugubere bietincident in Balk. Daar biedt een vechthoen het eer van zijn baas kwam. Ja, en dan krijg je hem dat te zien. En dan zit er ergens op een website grote foto dat het om die hoen gaat. En wat denk je dan? Ik schrok wel even, want ik dacht bij mezelf van Amerikaanse Stafford en zijn zo'n grote dikke witte kop achter de tralies. Op een bepaald moment dan schrik je daarvan, want wij doen alles eraan om dit ras eigenlijk dat goed gefokt wordt naar de richtlijn van de Amerikaanse Stafford Club. En dat houdt in HD, ED, de MEC-test hebben we daar dan ook aan gekoppeld. Want anders kan je niet deze via de Raad van Beheer, hoe heet het? Nou, het is dus dat als ze een stamboom hebben en dat Hedy van Jim, dan ben ze net agressief? Kijk dat zo zeggen? Nou, ze binnen testen op hun gedrag. Ja. Hè? Dan hebben ze een maatschappelijk, hoe zeg je dat? Agressietest is het eigenlijk. Ja, het is een soort agressietest. Hè? Dan willen ze maatschappelijk aanvaardbare gedrag. Ja, maar ik zie ook nou, en daaronder de tafel uit de mem. Ja. Dikke kop. Dikke kop. Ja. Ik denk dat ik ben hem voor het stek staan. Dat wist En die skarrelt voorbij. Dan denk ik, nou, ik wacht je wel even. net in. Ik heb wel een eens van mijn telefoon. Maar dat hebben heel veel mensen, denk ik, dat gevoel. Hè? Ja, en dat is wel wat zo. Ze hebben wel wat een angstaanjagend uiterlijk. De uitstraling misschien wel, ja. Ja. Maar als je ziet het karakter van de hond, en vooral dit is onze Dolly dan, dat is een fantastische hond. Ja. Het is een hond van, ze vindt alles leuk. Als een andere hond bromt, dan denkt ze bij zichzelf van, we draaien me wel om. Wat maak je je druk? Ja. We hebben haar nog 3,5 jaar. En we hebben 30 jaar hebben eigenlijk dit soort honden, Engelse bullterriers. Er is nog nooit bij ons een incident geweest. Nee. Met onze honden niet. Laat staan ook de pups die we hebben gefokt. Nou zijn we niet fokkers die jaar in jaar uit maar raak fokken. Maar wij doen het op wij een gelegenheidsfokker. Gelegenheidsfokker. Ja, zeker. Want het zit nou helemaal in je trui. Ja, Nee. je verwacht je toch net van dat die in mijn eerbied is zo. Nee, dat is ze niet. Nee, Maar ken ik ja, misschien- ze is ik nou net volwassen, hè?
Nee? En ik heb niks die. Maar zullen we even naar het filmpje zien? Want het is, Ja. het is een raar verhaal. Die man die wil zijn eer aanbieden. Ja. Je heb ik contact gewoon, daar praten we aan. Zal even hoe. Ja. best. Duke Cruise die ging naar het ziekenhuis, want daar luidt keert langer. En die maken de volgende reportage. Van meet op breed. Better. Zo. Ja, meneer Lenger hier. Snoepie moet ik even mij. Zullen we hebben Snoepie voor die mij nam? Ja, nou ja. Mien is die, hè? Die zei net zo volle meer. Nee man. Dat het griep hier wel aan, zeg ik. Ja, dat tuurlijk. Dat griep me ook al. Want iedereen die zei dat het die schuld is. Maar dat is het helemaal niet. Ja, maar hij had het natuurlijk die, dus ja. Ja, maar dat zag je hem al even verkeerd. Zo, ik leid bewusteloos op een grond. En die hoon, die had eerst aan mijn oor zitten te likken. En wat doet een hoon uit instinct, dan begint er mij, als het net beweegt, begint er mij die te slepen. Maar ik moet ook wel goed bewustlijn wezen. Want zo, als je dit eruit rukst, en dan heb je geen pine, dan ben je wel 4 voetje, hè? Ik kom bij en ik zeg zo wat om, ik zo wat reeds en ik ga op een bank zitten. En die hoon die zit op zijn eigen bank en die ziet gewoon, neem je te sjen, dus niks los. Nou, en toen zei ik die grote putse bloed en ik pakte het, ik denk, wat leidt het toch in? Nou ja, toen pakte ik het op en toen wie het eer, toen ik het al in de gaten. Toen ging de hersen snel te werken. Nou ja, en toen kon ik mijn vingers hier zo insteken, nou toen wist ik ook nog. Nou ja, en dan begint de adrenaline erom, hè, zo'n gek. Ja. En dan denk ik, nou moet het net weer uit de tiert, nou moet ik erbij bloeien en bel je en... Want ik ben alleenig. Dus we moeten me net op 12 dagen je dier vinden. Is hij die onderzocht waarom als Boeten Westen weer? Is daar al wat meer over bekend? Het kan een TIA wezen of het kon ik een epilepsieaanval wezen. Politie had de hoen... Ja, maar ik heb thuisstemming ervoor aan, hè? Want ze mij dat net samen doen. Ze moeten eerst mij vregen. Toen ik met de ambulance... Nou, hij had bloed proefd. Zo, en dan komen we wel even op het ras terecht. Als hij iemand bloed proeft, hè, dan... Dat is gebeurd. Ja. Nou, Johan heeft mij nou te pakken gekregen. Hij heeft mijn smaak proefd. Straks kom ik thuis zitten en op de bank een beetje te zeggen. Nou, dat liedje stukje wie wel lekker, maar... Er is nog wat hoor. Zo wil ik net thuis zitten. Zo is het West aan hoe hebben? Ja, waarom niet? Ja. Maar ben je net bang dat er West iets gebeuren kan? Nee, waarom? Als zo'n auto-ongeluk reist, dan denk ik net, ik stap er net in die auto. Nee. Het is iets wat die hoon die woest zijn best doen en dat is mislukt. Ja, prachtige foto nog van ze toen ze nog grote vrienden wien. Toen ziet er ook nog een mooi stukje eer rond. En had hij dat zei, hij heeft me geholpen. Ken je dat? Nou, ik hoorde het verhaal gisteravond van Geert zelf. Die heeft mij nog even gebeld gisteravond over het geval van hoe het precies gebeurd was. Ik schrok er wel erg van. En ik liet hem eerst het verhaal even uitpraten. En toen zei ik, was het een Amerikaanse Staffordshire Terrier? Maar dat stond ook in de media, ook in de kranten. Nou, hij zei nee, het was een Amerikaanse bulldog gekruist met een pitbull. Oei, explosieve combinatie. Dus toen dacht ik weer bij mezelf, daar gaan we weer. Wij als fokkers zijn proberen via de club het zo goed mogelijk te doen. Via de richtlijn van de Raad van Beheer en de Staffordshire Club. En dan niet om hem, maar dan denk ik van... Mensen, kijk uit waar jullie de honden weghalen. Zonder stamboom. Wij hebben dan de MEC-test, ED, HD, Ataxia, een DNA-test. Ja, dat ben van die testen, dan gaan ze bewust mee poppen van band naar de honden daar. Ja. Juist. Ja. Of ze net bieten. Ja. Nee, ik weet niet of jullie daar een filmpje van hebben. Nee, dat slag denk ik net. Maar Nee. ik weet ongeveer wel hoe het eruit ziet. Ja. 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 Het is Een grote hand op een stok. Ja. En dan zie je hoe vriendelijk dat hij Ja, naar en de dan mensen bieten toe deze is. net, maar Nee, van die hem benaderen wel. dan. Dan direct toch de buurt zijn. Het is een agressieve hond geweest. Altijd nog. We zijn benauwd voor dat beest. Ja. Ja, nou, en Is dat, het dan onverantwoord dat zulke mensen zo'n hond krijgen? nou, het is natuurlijk wel zo in deze wereld moet het zo wezen je dat de niet zeggen. hond, die moet zo wezen net als deze hond die hier naast me ligt, die moet alles leuk vinden. Het blijven natuurlijk wel beesten.
En ik bedoel, wij hebben de kleinkinderen, zodra de puppen er zijn, hebben we erbij. Voor het socialiseren van de hond zelf. Ze gaat over met me naartoe naar het voetballen van de kleinzoon. En deze hond, ik weet niet waar die wegkomt, maar daar heb je geen controle op. Maar je hebt er wel les van, denk ik. Want er wordt weer wie naar de hoen, maar die grote kop, maar die pitbull negatieve, ja. En wil eens wat mooi maken van een biet-incident? Of Fabio? Nou, dat begint nog erin. Dolly, kom eens. Dolly, die komt net bij meneer, hè? Dus ik heb aardige heren, dus ja, ik heb wel een stukje aan me. Net op die wijze. Ik weet wel iets te vertellen, dat was een incident geweest met een boelterrier. De ouders waren even uit de kamer weg en het kind is met die boelterrier. En op een bepaald moment horen ze geschreeuw en had die hond het kind aangevallen. Nou, ouders overstuur, hond mee in de auto, dierenarts bellen. Die hond moet maar een spuitje hebben. Ja. Hij zette de hond op de tafel voor het spuitje, hij pakte het spuitje klaar. En toen zag hij bij het oor, zaten er allemaal nietjes in. Had het kind met een nietapparaat in die oren om zitten te nieten. Ja. Dus dan krijg je op dat moment, zou iedere hond doen, een waarschuwing van wegwezen. Ja. Ja. Dus dan denk ik van incident. En zo'n incident als Geert nou vertelt, ja. Maar nou zou het Geert aan Eck, hè? Hij het bloed, mijn bloed, ik door hem de neppen. Is dat wie? Daar heb ik wat moeite met. Ik weet niet of dat zo is voor mij. Ietsjes vertellen eens? Ja, weet ik niet. Ik heb daar nog nooit echt iets over gehoord. Of... Wat zou de wethouder hierop? Nee, ik weet het ook niet. Het lijkt mij, je geeft honden ook wel vlees te eten, denk ik, zo nu dan, of niet? Ja, dus, want honden krijgen vlees. Ik wil dat niet vergelijken met een oor. En om dan te zeggen van hij het bloed proeft en hij wil mij dan maar afmaken. Okay. Hij wil naar je, hè? Hij wil naar je hoen. En Jim hebben we ook nog een stuk of 4 van deze skater beestjes. Nog voor een goed baasje. Komt hij in aanmerking als goed baasje? Weet ik net. Wij hebben dan eerst de gesprekken even met de mensen. Nee, maar ietsje vertel eens, wat is jouw eerste indruk? Je serie hem lezen, hij vertelt het toch vrij... Ja, wij moesten nog even wat luid zien hoe hij het vertelt. Het is natuurlijk net leuk voor hem. Wat nee. Nou ja, ik heb zoiets van... hij had de hond direct inslapen laten. Hij zei het zelf van, er is nooit wat met die hond aan de hand geweest. Maar ja, hij het bloed proeft, dan denk ik... Ik zou mijn hond direct niet inslapen laten. Nee, als jou weten dat je hond van karakter goed is... en je hebt nog nooit een incident gehad, met een of het ander niet. In de buurt waar was geloof ik ook nog nooit geweest. Terwijl de buurt er helemaal panisch voor was. Ik denk misschien om het uiterlijk van de hond. Ja. Maar er was nog nooit een incident geweest. Nou, Jim hebben de kans gewoon om nou in ieder geval het goede verhaal te vertellen. Ja. Bedankt. En houden ze maar lekker rustig erbij. Ja. En dan wil ik nog even zeggen, hebben de mensen belangstelling op de sugarhill.nl. 5 pups ervan. En wat kosten ze eigenlijk? Nog even niet luisteren? Daar praten we niet over. €900. €900. Maar wel met stamboom. Ja, met stamboom. Ja, en inclusief BTW. Nee, je kan... Toch? Oké. Goed getest, hè? Ja, ze doen goed testen. Ja. Nou, we zullen nou even deze CDA-politica testen. Oh, want die heeft toch prachtig mooi geschreven in dit rapport. Maar nog heb ik de hele week eigenlijk zitten te denken. Je bent 33 hier. Wat vinden die jonge vrouwen tussen leuk aan Henk Bleker? Ja, sorry, maar ik kom er net uit. Ik zou het niet weten. Ik zeg hem, ik hield hij nog in dat broekje voorbij. Ik zou het niet weten. Ik zag hem ook in die Telegraaf, in die zwembroek. Ik dacht, nee. Dit is het niet. Ik ben ook begin 30, maar ik hou het bij mijn eigen Martin. Die is lang niet zo oud als Henk Bleker. Oh shit, daar is hij. We hebben hem in beeld. Ja, maar het is een vrouw van 26 en je het ook weer op de dag dat je een rapport uitkomt, dan hoop je, denk ik, wel een beetje op een uitlek stikje in de Telegraaf, in van de grootste kranten. Wer Bleker met Barbara, ze zei ook al Barbara, op dienstreis naar Berlijn. Ja, het is ook wel een beetje tekenend van hoe er op dit moment met politiek en ook hoe media met politiek omspringt. Want het gaat allemaal om het plaatje, hè, om het gezicht, om de persoon die wel of niet in zijn zwembroek op het strand is met een jonge vriendin. En dat vind ik eigenlijk wel jammer, want het zou toch eigenlijk om de inhoud moeten gaan. Mensen moeten over 2 jaar weten op wie ze moeten stemmen en waarom. En dat is volgens mij minstens zo belangrijk dan dat Bleker met een jonge vriendin in zijn zwembroek op een strand ergens staat. Want het frustreert jou dus dat het nou Bleker en zijn broekje weet je, persoonlijk boeit het me niet zo heel veel. Dan denk ik van wat hij in zijn vrije tijd doet, dat moet hij ook zelf maar weten. En dat mensen daar nog geïnteresseerd in zijn, dat mag van mij ook best. Maar ik heb het natuurlijk gewoon liever over de inhoud en de koers van het CDA dan wat mensen in hun vrije tijd doen met hun vriend of vriendin. Ja, maar kun je de conclusie loeken dat dit is wat de kiezer zien wil?
Nou, dat weet ik niet. Het is natuurlijk ook wat de media laat zien. En ik weet niet of de kiezer dit wil zien. Want wij hadden het er net ook al even over aan tafel. Over die betrokkenheid van mensen bij politiek. Die eigenlijk nog nooit zo laag is geweest. En ja, hoe komt dat nu? En ik denk dat het ook wel iets met die vervlakking te maken heeft. Dat het niet meer echt ergens over gaat. Het gaat vaak om het plaatje, om het gezicht. En veel minder over de inhoud. En ik kan me voorstellen dat mensen daardoor zich ook minder betrokken voelen. Zullen we even zien naar de presentatie van Aart-Jan de Geus? Wij noemen dit als subtitel Politieke visie vanuit het radicale midden. Het is niet de titel van ons rapport, want de titel van ons rapport zegt iets over wat we met Nederland willen. Dat is dat kiezen en verbinden. Dat is dat heldere keuzes maken, weten waar je voor staat, een weg wijzen en tegelijkertijd ook verbinden tussen verschillende groepen in de samenleving, tussen jong en oud, tussen nieuwe en geboren Nederlanders, tussen stad en platteland, de wereldschaal van de economie en de menselijke maat van de gemeenschap. Dus daar zit dat verbindende in. Nou, de presentatie dus. Ja, Wiels er achter mij hier nog het... Ja, de ceremonie het opbieden is. Ja, kiezen en verbinden, politieke visie vanuit het radicale midden. We kunnen het hele palet wel behandelen, woek net van. Nee, lijkt me ook niet. Had ik nou hier inbladeren en dan bij welke zinsnede stiet meet bij Thea Koster? Nou, ik ben vooral bezig geweest met het hoofdstuk over jeugd en onderwijs. Ik ben natuurlijk ook wethouder onderwijs. En ik ben betrokken geweest bij het hoofdstuk over werk en zorg. En dat zijn wel de 3 hoofdstukken waar ik... voorbeeld? Nou, bijvoorbeeld onderwijs, de leerplicht en de startkwalificatie aan elkaar koppelen. Dat betekent dat je leerplicht pas vervalt als je een mbo 1 of 2 diploma minimaal hebt. Nu is het zo dat je vanaf je 18e geen leerplicht meer hebt en gewoon op elk moment kunt stoppen met school. En ja, we zien zoveel mensen daarvan terug in de bijstand, dat het eigenlijk veel verstandiger is om dat aan elkaar te koppelen. Ja. En is dit de smoking gun, waar ik wel ontvregen wordt bij het CDA? Kun je hem daar die kiezers maar waarom krijgen? Ja, ik denk dat het een eerste stap is. Want kiezers moeten ook weer vertrouwen krijgen. En dat heb je niet in 1 dag weer gewonnen. Dat zou denk ik ook niet goed zijn. Maar het begint altijd wel met de inhoud. En ik denk dat dit koersdocument, het is natuurlijk een koers. Het gaat niet om de details. Hè. Er staan geen concrete maatregelen in. Maar het is wel een heel heldere koers waarbij het CDA kiest voor duurzaamheid en voor onderwijs. En ik denk dat het goed is dat we die inhoud nu echt voor het voetlicht brengen. Maar dat wie toch 2004 wie er ek inhoudt en 2008 wie er ek inhoudt? Nou, dat ben ik niet helemaal met je eens. Want ik vind het CDA heeft 8 jaar geregeerd en nu opnieuw, 9 jaar inmiddels. En dan word je als regeringspartij toch wel geleefd door die waan van de dag. En je ziet dat er continu gereageerd wordt op wat er op dat moment actueel is. En ja, er is veel te weinig tijd genomen om eens even een pas op de plaats te maken. Om te kijken of de uitgangspunten en het programma van de partij nog wel past bij de samenleving. En dat was voor mijn gevoel de afgelopen jaren niet meer het geval. Nee, want je ging dan op een gegeven moment van wat wie het 40 zetels dan nooit tredje in de peilingen. Dan zet je daarvoor in als belutsen politica. Heb je net het gevoel dat als deze slinger net draait, dat dan helemaal voorbij is met het CDA? Dat je dit voor niks doet? Nee, ik heb er wel vertrouwen in dat er een plek is voor het CDA. Omdat het CDA als partij in dat midden tussen die toch wel 2 uitersten die je op het moment links en rechts ziet. Het radicale midden. Het heet ook het radicale midden. En we laten ook zien dat je heel bewust kunt kiezen voor dat midden. Omdat je dan zegt, ik zet die samenleving centraal. Ik zet mensen centraal. En ik denk absoluut dat daar heel veel mensen zijn die zich daar ook wel bij thuis kunnen voelen. Alleen we moeten dat wel weer laten zien. En niet alleen op inhoud, maar ook met mensen. En ook de manier waarop we ons gedragen. En die mensen dan, Henk Bleker? Ja, dat is een man werd van 20% van je partij zegt, nou dit cool wel. Ja. U is partijleider willen. Ja, is het jouw man? Nou ja, ik weet dat niet helemaal. Nee, niet op het eerste gezicht. Nee, als ik zeker niet in dat broekje. Mezelf spreek, nee, zeker niet in dat broekje. Nee. Maar het is natuurlijk wel een week geweest en daar werd je ook wel een beetje moe van, waarop elke dag iemand anders partijleider van het CDA werd. Want ik heb gisteren Maya van Bijsterveld gehoord, Henk Bleker, Jack de Vries. Iedereen is voorbijgekomen. Siewald van Haarsma-Buma had ook nog een eigen dag deze week in de media. Ja. Dus ik denk dat er straks wel iemand komt waarbij iedereen denkt van, hier vertrouwen we de partij in diensthanden, vertrouwen we de partij toe en ook het land toe. En ik hoop dat het een persoon is in wie mensen vooral vertrouwen hebben. Dat is voor mij belangrijk. En dan maakt leeftijd of man, vrouw, jong, oud niet zo heel veel uit. Ietsje zon je kiezen op het CDA? Ik weet helemaal nog niet waar ik op kiezen moet.
Daar heb ik ook nog wel even de tijd voor. Nou, dat denk ik er nooit. Ja. Tegen dank. Ja, graag gedaan. Iris Kroes, want het is een spannende jong voor Iris Kroes van Drachten. Nood bekend is dat zij dat famke maar die harp is. Hè. Die harp die kan een keer heel populair worden. En ze hellen verrassend de finale van de Voice of Holland. En nou liet het ze nevens de kennis ik nog een goede kans te uitzien om die te winnen, om de Voice te winnen. En bij de audities wie eigenlijk voor dadelijk al duidelijk hoe groot haar talent is. I heard that you settled down, that you found a girl, married now. Never mind, I'll find someone like you. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Ja, een piekenvelmoment. En dat hier denk ik een heel soort mensen hier om dit tafeltje ik. Hendrik Elzinga, hoe vind je dat? Ja, dat is prachtig. Ik zeg het van tevoren al dat ze komen zoeken. En ik zie het echt mij hartslag 180 zie ik te zien. En die prachtig om te zien. Alle jou natuurlijk omdraaien. En ja, ze die het hartstikke mooi. Want ik vind de auditie nog steeds de beste optreden van Iris tot nota. Dus ja, perfect. Wij hebben vragen om je te komen, moet nooit te denken. Om de mooiste momenten. Martijn, wat is Iris van mij? Een muziekkennis. Ik zit op de popschool, ben ik bassist. En zij zat er ook in een bandje. Zo hebben we elkaar leren kennen. En verbaast het die wat ze dan doet? Het verbaast me niet wat ze kan, want dat wisten we. Maar het verbaast me wel dat... het is wel mooi om te zien dat ze in The Voice ook echt eruit mag komen als goede muzikant en zangeres. Ja, en die harp. Ja. Ja, ik heb er een keer toch van dit liep me Prachtig, truttig, maar... Ja, maar zij heeft de harp gewoon helemaal populair maken. Maar ja, dat is ik mede, omdat zij zo goed kan jongen. En ja, wat mag ik meer van zeggen? Ja, meer van zeggen. Je bent misschien ook wel wat zenuwachtig voor Jong, denk ik. Ja, ik bedoel, dat begint wel wat te komen. Het is al net zo als de WK-finale, maar toch begint Ja, Yildiz, is het de WK-finale voor die? Vriendinnen, werken bij haar bij de Chinees? Ja, klopt. Ja, ik vind het wel heel spannend. Maar ja, ik hoop gewoon op het beste eigenlijk. We hebben er trouwens aan tafel nog een hele grote fan zitten. Ja. Kom maar even bij, Thea Koster. Want hoe zit dat eigenlijk? Alles volgen? Ja, ik kijk elke vrijdagavond. Ik wil ook geen vergaderingen. Kom je maar even steen, want dan kunnen we even wat beter in beeld krijgen. Nee, ik wil ook geen vergaderingen of andere dingen op vrijdagavond. Want dan kijk ik altijd naar de Voice of Holland. En ik hoop natuurlijk dat Iris met die harp gaat winnen. Want dat doet ze zo fantastisch. Ja. Ja. Hey, hoe gaat dat nou, Joen? Ze doet een duet. En dan kunnen we weer al hier heel erg stemmen. Of hoe zit dat? Ja, dat is wel... Heeft dat weer Ja, absoluut. Ja, en hoeveel heeft al Joen dan haar? Oh. Dat waar ik zo net te zien. Maar wel een proto, ja, denk ik wel. Oké, nou ik zeg, we hebben in die kranten, het is een gigantische hype. Hè. Marco Borsato twittert in het Fries. En ik geloof dat er alle Jochem Meijer is helemaal fan van haar. Kun zij hiermee omgaan? Wat denk je als vriendinnen? Ja, dat ken ze wel. Ja, ze bij de social media en zo, dan dat is hartstikke goed. Ze stuurt berichten en ik krijg wel berichten van haar via huis. Maar ja, vandaag kom ik er weer op en leuk als je hem stemmen. En ja, ik kan net op je hem alle keer reageren, maar ze vindt het al hartstikke leuk wat ze binnenkrijgt en wat ze leest. Okay. Ja. En Martijn, daar heeft nog een sms gekregen, leuk, van haar Joet. Ja, ik sms'te dat we hier vandaag zouden zijn, dus kreeg ik even een reactie. Vond ze geweldig. En heeft toen ik zo niks tegen naast mooi de wethouder van Ljouwert schreeuwen van het naaien. Ja, dat heb ik wel gezegd, maar daar kreeg ik geen reactie. Ja. Dus het zal wel aan het repeteren zijn, denk ik. Maar hoe is het om dat te zien? Ik bedoel, je bent professioneel, je zegt zo'n farm kan een keer helemaal uitknappen. Is dat ik wel eens een dream van een politica? Gewoon helemaal alles loslaten en... Nou, volgens mij moet je dan geen politicus worden om zo populair als Iris te willen worden, want dat lukt je nooit. Zeker niet bij de CDA. Ja, bedankt. Ja, het kan nog komen misschien. Hè? Ik hoop het natuurlijk wel. Nee, maar ik vind het geweldig zoals zij het doet. En ik vind dat heel Leeuwarden, heel Friesland op Iris moet stemmen. Want we moeten haar natuurlijk boven op dat podium krijgen. Ja. Maar het sterke van Iris is ook dat zij haarzelf is. Zij is gewoon, ik ben leraar van haar geweest op middelbare school. En het is gewoon echt de Iris die in de klas zat. Gewoon gezellig haarzelf. Ze is ook heel stabiel, vind ik. Ze is wel heel zenuwachtig, maar dat is juist haar kracht. Want ze wil het zo goed mogelijk doen. En dat hoor je ook wel in de uitzendingen. Bij repetities gaan wat minder, maar de echte performance, dat was echt fantastisch. Hey, en wat vind je van die andere kandidaten? Wat vind je van die Paul bijvoorbeeld? Of een soort zijn?
Ja, het Die is wel man een die ook goede. zo hier, Ja, dat klopt. Het is wel een goede entertainer. We hebben hem ook live gezien, Yildiz en ik, in de Heineken Music Hall. Maar ik denk, als je voor The Voice kiest, dan wordt het niet Paul, denk ik. En waar wordt het dan? Nou, als het Iris net wordt... Nee, kom op, maar we nog net beginnen. Ja, als het Iris net wordt, dan maakt het Chris wel een grote kans, denk ik. Chris, moet ik even opzieken wie dat ekkel weer, want ik zit net helemaal... Is dat dit met dat lange hier? Van Lisa is dat. Oh, de broer van Lisa. Ja. Hey jongens, even lekker fantaseren. Ekkel, wordt het niks met haar of wordt het een vierde plak? Wat wordt haar carrière? Nou, ik denk dat het gewoon uniek is wat zij doet met die harp. Ik zag haar vorige week Metallica doen. En volgens mij trekt dat gewoon volle zalen als zij erop uitgaat met die harp en die prachtige stem. Martijn? Ik denk dat het gewoon een allround muzikant wordt die veel platen gaat verkopen. Nou. Ja, zij kan heel veel inderdaad. Ook zonder harp vind ik haar ook al ontzettend goed. Okay. Yildiz, het laatste wordt om daar even een oppropje. Zie maar even in die camera. Ja jongens, alle stemmen voor Iris Viannig. Want ja, dit is toch iets waar we trots op wijzen kennen als Fries zijnde. Nou, dat doen we dan maar, hè? Jongens, een hele lekkere jonkje er, hè? Emotioneel. Lekker voor die televisie. Ik kijk in naar de minuut van. Want een minuut van, ja, die steen je al de hele tijd te wachten. iPop en Psych, nou leefde sperkes. Helemaal. Waar is die vrouw? Ja, die stiet hier scheef achter. Is dat een leefde sperke van iPop? Het is zo wezen ken, maar ik krijg een publiek niet. Oké, vertel eens even, wat is het idee? Nou, het idee is dat wij in iPop in 2012 24 jaar bestaan. Dan geven we op een heleboel manieren geven we daar omdenken aan een tentoonstelling met de show, we in een krant uitbrengen. En uiteindelijk is dat van iets heel iets naar iets heel groots worden. De muziek zetten we daar, maar we willen ook naar de andere kantje, naar de sociale factor achter het feest. Ja, en dan kom je uit beleefde. Ja. Dus wij gaan op zoek naar de iPop weer. Wat gaat het er even in de termen te blijven won nee ter in die coulissen of misschien bij de baan? Als je wat achter de coulissen gebeurt, dat bedoelt ik. Maar je wel eens wat. Ja, echt gewoon vol op een bek en dat soort dingen? Nou ja, dat kan ik me herinneren van al die dingen. Ja, discreet. Ja, nee, maar dat gebeurt wel eens wat. Dus dat is hartstikke leuk. Heeft het idee dat iPop, dat is toch van het maaitijd, dat de mensen wel wat de wat bloemkes meer, en de bijkers, die gaan al hierop. Alles dat gaat kriebelen in en dat gaat groeien. En, dat uitzicht ik. En als nou eens 25 hier iPop, elke keer jouw perkers, ja, we minimaal op 100 uitkomen kennen. Dus ik zou zeggen, mailen naar perkers@iPop.nl. En dan zoals Shanley dat iPop meer is dan een podium voor de Friese muziek. En dat maakt echt gebeurd, waar ze daar? Ja, de fundamentair oer flywijze. Okay. Nou, dit is hem al. Samen Kleer. Ja. Ben je trouwens mensen van iPop? Ja, dat is ongelooflijk. Oh, dan kom ik even toe je minst in. Ben je de iPoppers en de iPopkes? Ja, waar ben je? Zeker. Ik ben Tine Pater. Ja, en wanneer skeert hij zijn pielken op jou aan? In 1880. In 1880 en vol in het het? Ja, zeker. Maar wie jij er ook noemt. Ja? Oh, oké. En nou, iPopkes, hè? iPopkes, strijstiks, ja. Maar vertel eens, wat is de sfeer van iPop? Waar toch mensen misschien wel wat meer denken van nou? Nou, het is net zozeer de mooie, want bij ons is snieën. Dus dat voelt wel daar. Maar waar gebeurt het? We sloeg de vonkoer. Even een locatie, alsjeblieft. Een locatie, in de maand, in Nederland. Ja. Daar gebeurt het. Maar onder bar of de wc? Of, nee. Het is alweer een heel skoft. Ja, weet je nou, ik heb heel skoft achter de moord huppeld, want hij was steeds fut. Maar hij is bassist geweest al toen. Dus, nou ja, de hele tijd nog wat mijn mom. Nou? Ja. Dit is dus wat je muziekje, hè? Ja, er ben meer achter. Is er nog meer perkers. Oh, weer, hier ik nog. Ja. Steven, kom maar eens even dichterbij. Waar ben je dan? Jeroen. Ja, dit is Vark. Nou, 8 hier. Dus ja, we zijn al 10 Nou, we hebben dus al 2. Dit hartstikke best en we willen er 100. Nou, ik denk dat het alleen maar mooi is als van mij die al die mensen verleert bij iPop. Nou, als mensen echt een oproep dwaan willen, dan kun je dat dwaan en mail dan even naar neet@omroepfriesland.nl. Dan wie dit neet, want nou wie gevreed. Krijgen we een tuut, jongens? Kom maar horen, hoe liep dat? Ja, kom op, hoppa. Daar is hij. All you need is love.